Leden van het Limburgs Jeugdsymfonieorkest zijn hier. Die hebben gisteren een eerste concert gehad. En vanaf morgen mag jeugd vanaf 16,5 jaar autolessen volgen. Dus ik zou zeggen, binnen blijven en oppassen. Van harte welkom bij Goedemiddag Limburg. Hartelijk welkom bij Goedemiddag Limburg op deze maandag 31 oktober. Vandaag gaan we naar muziek luisteren en met jonge mensen autorijden. René van Alphen, rijschoolhouder die vanaf morgen met 16,5-jarige jongeren aan de lessen gaat beginnen. Ja. Is dat een hele nieuwe dimensie lesgeven of niet? Ja, ik denk het wel, want ze zijn toch 1,5 jaar jonger als wat ze nu mogen, 18. Dus het zijn nog andere kinderen, ze zijn gewoon jonger. Ja. En die van 18 jaar die hebben toch al gaat meer levenservaring. Ja. Nu is het wel zo dat jongens vaak minder wiet zijn als meiden op de leeftijd. Stefanie, voelt ze zich volwassen genoeg om aan de autories te beginnen morgen? Ja, zeker. Ja. Ja? Hoe was dat vandaan? Ja, ik vind het wel leuk als ze dingen herhalen gewoon. Oh, dus ja. Het is de nette bedoeling ook. Het Limburgs Symfonieorkest heeft gisteren het eerste concert gehad. Max, hoe was het? Tom. Ja. Tom, pardon. Ja. Hoe was het? Ja, leuk. Schitterend. Ja? Leuke ervaring. Ja, fantastisch. Ben je het daarmee eens, Hans? Ja, het is echt een groot succes geweest. We hebben veel publiek gehad en een zeer enthousiast publiek. En ik geloof dat de jongeren die in het orkest zaten er echt van genoten hebben. Ja, en het publiek heeft er ook van genoten, denk ik? Absoluut, daar ben ik van overtuigd. Ja. Ja. We gaan zo meteen alles meemaken. We gaan de beelden terugkijken van gisteren. Maar eerst het nieuws van de dag. En dat is meteen heel feestelijk nieuws, want vandaag, op deze maandag, wordt ergens op de wereld de 7 miljardste mens geboren. Kan je daar ook maar een beetje een voorstelling van maken dat het er dadelijk 9 miljard van zijn op de wereld? Ja, dat is zo gigantisch veel, is dat, ja. Ja. Terwijl het is nu 7 miljard en ik heb het net gelezen dat als alle lui schouder aan schouder tegen elkaar zet, dan hebben ze niet meer ruimte nodig als Los Angeles bijvoorbeeld. Of de provincie Utrecht of zo. Dus eigenlijk is er echt nog ruimte zat. Ja. Maar welk nummer denk je dat jij bent als er nu vandaag 7 miljard zijn? Dat kan je niet zeggen natuurlijk. Nee, lastig. Ja. Goed. In ander nieuws, want dat is eigenlijk komt eigenlijk meer een Uchtstraatje. Een jongen uit Geleen, die is 18 en die heeft pas een rijbewijs gehaald. En die is na 2 weken is hij al opgepakt door de politie omdat hij met meer dan 50 km per uur te hard reed. En is na 2 weken zijn rijbewijs kwijt. Nu heb je toen een Richel in Geleen. Ja. Zou dat een van die leerlingen kunnen zijn? Ja, het zou misschien wel kennen. Die leerlingen, als die bij mij geslaagd zijn, dan is het de verantwoording voor hun. Dat is dan niet meer voor mij. Dus ik probeer ze wel zo op te leiden dat ze dat niet gaan doen. Maar uiteindelijk kan ik er niks aan doen. 18 jaar en ze hebben dat papiertje opgehaald of dat pesje, dan moeten ze hun eigen ding gaan doen. Want wie heb je dat zelf ervaren toen je net als eerste Griebus heeft? Is je ook meteen gaan crossen in de auto van pap, of niet? Nou, ik ga ook een beetje van tevoren gereden, maar toen waren dat toch, jaren geleden, toch een beetje anders. Nu zijn gewoon veel meer auto's, hetzelfde als die 7 miljard lui. Zijn er ook heel veel miljoenen auto's meer gekomen in Nederland. En daarom is het toch wel, nu gaat het moeilijker dan vroeger. Ja, want toen ga je ze metmaken dadelijk. Dus zij zich houdt van snelheid, maar ga je ze ook zo helder de bebouwde kom rijden, denk je? Nee, dat niet. Vooral niet als er kinderen in de buurt zijn, dan doe ik wel heel voorzichtig. Ja. Wat stelt ze zich van voor, zo die lessen?
Ja, gewoon dat ze zeg maar veel leert, want ja, dat hebben ze eigenlijk nog nooit in een auto gereden. Ja. En ja, dan hopelijk zo snel mogelijk 3 bewijs halen. Ja. En dan wordt de wereld opeens een stuk groter, hè? Ja, de krijgt wel een stuk meer vrijheid. Ja. Want het idee achter dat ze vanaf 16,5 in een auto mocht rijden, althans mocht gewoon lessen. Welk idee zit erachter? Gebeurde om het aantal ongelukken, het aantal dodelijke ongelukken en ook gewonden, om dat terug te dringen. En in Duitsland werkt dat, in Denemarken, in België, een hele hoop landen die hebben dat al. En daarom kunnen Veer eigenlijk niet achterblijven. Maar waarom? Wat gaat er dan mis als ze pas op 18 beginnen? Nou, met 6,5 dan zitten ze op die scootertjes. En die scootertjes, daar zijn 34 doden per jaar met. En dat proberen ze natuurlijk nog terug te dringen. Ja. En dat proberen ze nu terug te dringen. Om dan die scooteriers te zeggen van, hey, 6,5, wacht nog een half jaar, of 16. En dan 6,5, wacht nog een half jaar. En dan kent ze al een auto rijden. Maar waarom doen ze dan niet met 16? Dan weet ze zeker dat ze het niet... ja, dat weet ik niet. Dat is de overheid die dat bepaald heeft. Ja. Dus dat weet ik niet precies. Nu is het zo dat, ja, nu begint ze morgen officieel, maar we zijn het weekend al bij jullie langs geweest. Ja. Om eens te kijken wie dat in zijn werk gaat, daar hebben we uiteraard nog beelden van. Nou, laat de koppeling maar eens voorzichtig komen. En dan kijk je even in die spiegel. En dan kijk je even in die spiegel, dan kijk je even ook. Goed zo. Ja, laat je koppeling maar eens voorzichtig komen. Stefanie is 17 jaar. Vanaf dinsdag mag ze officieel rijlessen, want dan mogen jongeren die 16,5 zijn al achter het stuur zitten. Goed zo, ja. Dan rijden we rechtdoor. Voorzichtig koppeling. De nieuwe regels betekenen dus dat rijscholen er vanaf komende week een hoop potentiële klanten bij krijgen. Ja, ik ben Duits Dat is geen woorden. Rijinstructeur René van Alphen probeert jongeren te strikken door ze ook studiebegeleiding te geven. En dat betekent dus dat je na school hierin komt en dan? Dan doe ik mijn huiswerk en leer ik een beetje. En doe ik ook nog wat leren voor mijn theorie dan. Ja, vanuit school zeg maar kom ik dan hierin en dan krijg ik studiebegeleiding. En omdat ik dat dus doe, krijg ik dan theorielessen. En kan ik ook op examen gratis. Als de auto te langzaam loopt, dan moet je hem een beetje meehelpen. Ja. Als hij hard genoeg loopt, dan glijdt hij door je vingers heen. En jongeren die met 17 al het rijbewijs halen, mogen voortaan ook al achter het stuur kruipen, mits er een begeleider naast zit die minimaal 5 jaar ervaring heeft. Zo, Stefanie, hoe ging het? Ja, best wel goed. Ja, alleen in het begin een beetje stoeken, maar ja, dat komt wel goed. Is het om zichzelf terug te zijn zo? Ja, best wel raar. Maar dat stoeken dat moet nog wegkomen en vervolgens gaat het wel goed. Ja. Maar vind je het akelig in de auto of niet? Nee, helemaal niet. Nee? Nee. En dat hebben ze niet vroeger dat, zeg maar, dat ze wel eens met 10 papkoes met drieën of zo gaat? Ja, dat heb ik wel eens gedaan. Ja. Op een parkeerplaats of op de weg? Ja, nee, op een parkeerplaats. Ja. Ja, want is het niet zo dat zeg maar jeugd of kenger, we noemen het van 16 of 16,5, dat die misschien nog niet wiet genoeg zijn om überhaupt aan te beginnen? Want het is toch eigenlijk een levensgevaarlijk voorwerp waar ze in zitten. Ja, klopt. Maar daarom is het ook een test nu. Hè. Het is een test van een jaar of 8. En dan gaan ze kijken van wat voor resultaten levert dat op. Levert dat echt minder ongelukken op en minder dodelijke ongelukken of niet? Maar ik denk ook wel dat ze met moeten gaan, want als Europa dat al duidt, kunnen we eigenlijk niet achterblijven. Ja, want wie is het dan om ons her? Dus Duitsland heeft het al. Frankrijk, Denemarken, België. België heeft het dan wel op een andere manier. Die leerlingen van ons in Nederland die kregen een volledige rijopleiding. Voordat ze dus bij de pap of de mam of wherever in de auto mogen zitten. Ja. Dus het is niet gewoon een paar lesjes en dan maar zomaar in de auto stappen bij een begeleider. Nee, een volledige rijopleiding, wie ze dat nu ook krijgen. Dus ze zijn gewoon eigenlijk helemaal klaar. Alleen, ja, dat verstand, dat is toch misschien een probleem. Maar dat moeten we gaan afwachten wat dat gaat worden. Want ze zijn inderdaad 1,5 jaar jonger dan dat 18. Dus dat is wel, dat is gewoon afwachten wat dat wordt. Want er zijn ze ook dat zijn vooral jongens, kan ik me voorstellen, dat zijn van die lopende testosteron bommetjes. Ja. Ja. Die dan ook wel eens, dus zo'n jongen die is wel eens aangehouden, dat is zoveel te houden. Ja. Denk je dat dat dan niet gebeurt als ze met 6 en over beginnen? Nee, maar dat komt omdat die ouder erbij zit. Ja. Als de vader erbij zit of de moeder erbij zit, dan tot een 18. Tot een 18 dan, ja. En dan mogen ze zelfstandig te wegen. Maar als ze dus de papa of de mam neer zich hebben, ja, dan kijken ze wel uit om zo te gaan sharen natuurlijk. Ja. Dus dat is dan de hoop van Oost van dat ook zo gebeurt. Ja. Maar het feit, dan loopt voor de machine erop een beetje op verhoed, maar denk je dat iedereen de papa of de mam metneemt als ze eenmaal dat rijbewijs hebben? Ja, maar, ja, ze moeten wel, hè. Degene die erbij zit moet een pasje hebben. Maar het kan ook een oom zijn of een broer wat 5 jaar dat rijbewijs heeft. Ja. Dus heb je toen nog broers of zussen, Stefanie? Nee. Nee. Dus toen moest de pap metnemen? Ja.
Maar dat heet er dus ook met, als ze met vriendinnen gaat winkelen, gaat de pap met, omdat er met moet rijden. Nee, dan denk ik dat ik een vriendin laat rijden. Ja. Want pap wil ze niet met hebben. Nee. Dus er gebeuren veel ongelukken, met name met scooters. Ja. Maar is het niet zo dat een auto is net zo gevaarlijk eigenlijk? Laat je het zo zeggen. Denk ze dat het werkt? Dat als ze met 6,5 dat jullie dan echt van de scooter afblijven? Ja, ik denk het wel. Ja, want ze moeten toch het scooterrijbewijs halen, dat kost geld. En de scooter, dat kost geld. En dan op een gegeven moment, dat kunnen ze gewoon bijeensparen. Voor een half jaar kunnen ze dan echt in de auto rijden. Ja. En dan is het dan wel bij de pap of de mam, maar dan kennen ze wel auto rijden. Maar dat doe best natuurlijk op de scooter hier vandaag, of niet? Nee. Heeft ze wel een scooter? Nee, ja, dat wel. En er was geen reden voor dich om... of toen wist natuurlijk nog niet dat dit ging gebeuren. Dat ze al eerder met die auto Nee, ja, toen was het nog niet zeker. Maar als je nog zo lang moet fietsen, dan schaf ik me wel een scooter aan. Ja, in principe. En de scooter kent ze ook alleen op stap natuurlijk. Ja, maar ja, dat vind ik mam niet zo goed. Ah. Maar vindt u ook dat het gevaarlijker is? Dat ze op een scooter dan dat ze in een auto zit? Ja, want ja, bij een auto heb je toch het om de her. En als je vooral een scooter hebt, ja, en een snor, dan ga je maar 25 eigenlijk. En ja, als ze meeste lui hebben dat dan opgevuurd, als ze door met ergens tegenaan knalt, ja, dan hebben ze eigenlijk wel een probleem. Ja. Maar als ze met een auto tegen iemand aanknalt, dan hebben ze ook een probleem. Ja, maar dat hebben ze toch de kooi om de geer, hè? Dus dat is toch wel gaat veiliger dan... Ja, maar degene die hebben daar wel aangereden, is het? Ja, de scooter dat ze dan aan. Maar scooters zijn gewoon... Ja, ze rijden gewoon allemaal veel te hel. Ja. En daar heb ze ook in Gelijn gewoond en op de Rieksweg. En daar woon ik ook op de Rieksweg. En als ik ze dan uur langs vliegen, dan denk ik, oh my god. Als de eerste wel van 10 kilometer afkomen. Ja, klopt. En nu zagen we net in het instartje dat ze op Zolder hebben ze een studieruimte. Ja, studiebegeleiding. Dus deze neven de lessen, autorielessen, geeft ze ook studiebegeleiding? Nou, ik ben 2 jaar geleden begonnen met het idee studiebegeleiding en dat autorie. Dat van 6,5 jaar dat ze dus mochten gaan rijden. En toen dacht ik bij mezelf, als ik nu een studiebegeleidingsproject ga beginnen en die leerlingen die dan bij mij studiebegeleiding volgen, die zitten in die categorie van 12 tot 18, dan kan ik die studiebegeleiding geven. En dat doe ik niet zelf. Daar heb ik leerlingen voor in dienst die studeren aan de universiteit of hogeschool. Ja. Dus die geven die studiebegeleiding. En dan, als ik dan die leerlingen gratis theorie kan geven en gratis theorie-examen, dan kunnen ze er dan een machine bij mij komen autorijden. Dus dan vul ik eigenlijk mijn eigen vul ik aan. Ja. Maar dan zei ze ook, het gaat tussen die verkeersdiploma op de basisschool en die theoriediploma voor de auto voor de motor. Ja. Dat is te lang. Dat is heel groot, is dat van 12 tot 18 is dat. En nu op een gegeven moment zijn ze met 6,5. Zitten ze alweer in dat verkeer. En dat is eigenlijk ook een stukje veiligheid is dat. Want vroeger was dat gewoon niet. Want vroeger reisde echt dat gat van 12 tot 18. Ja. Want wat is het probleem van dat gat? Wat missen ze in die 1,5 jaar dat ze nu verheugen best? De theorie. Die theorie die vergeten ze. Ze kregen zo'n klein beetje theorie met dat verkeersexamen met 12 jaar of 13 jaar. En dan met 18 kregen ze zoveel. Want als het die inzicht vragen, dat is gewoon ontzettend moeilijk is dat. En dat hele stuk, dat werd gewoon gemist dan. En nu wordt dat opgevangen door 6,5. Ja, wat is het verschil als ik dich vraag tussen het scooterrijbewijstheorie en voor de auto? Is dat veel moeilijker? Nee, het valt op zich wel met. Want ja, met de scooter moest je toch goed uitkijken en zo, omdat ze heller is. Maar ja, soms moest je op het fietspad en dan moest je weer op de weg en dan moest je wel goed opletten. En bij een auto let ze er eigenlijk niet op. Ook als je geen scooterrijbewijs hebt en dan heb je een autorijbewijs, dan let ze eigenlijk ook niet goed op wanneer de scooters op de weg komen of wanneer ze eraf moeten. Ja, maar bij wie werkt dat nu? Je zit zo op studiebegeleiding bij hem. En de is dat dagelijks her? Of is dat 1 keer in de week of wie vaak is dat? Nee, ik ga er best wel vaak her, omdat ik nu het laatste jaar ben gezakt. Okay. Dus ja, ik wil dit jaar eigenlijk wel slagen. Ja, en waar zit ze op school? Op het Graaf Hein College in Geleen. En wieveel autotheorieles heb je dan zo in de week? Ja. Dat gaat nog komen, de theorieles, omdat dat nu pas mag beginnen in november. Dan krijgen ze, er is een collega van mij die de theorieles geven. En dat ligt eraan wieveel dat ze nodig hebben. Dat kent gewoon na de studiebegeleiding, kennen ze dan die theorie volgen. Ja. Of op een zaterdag dat voor dat inplannen, ligt eraan wieveel dat er komen.
Wie is het eigenlijk toen ik mijn theorie deed, toen mocht ik 4 fouten maken gelijk op 50 vragen. Is het inmiddels nog moeilijker? Want dat was best wel veel, best een pittig examen. Ja. Nou, de inzichtvragen zijn gewoon heel erg moeilijk, want dat had hij ook gedaan. En die zijn gewoon moeilijk, want er wordt van die verwacht dat ze inzicht hebt, terwijl dat eigenlijk nog niet kent, want dan heb je nog geen rijervaring. Diegenen die op die scooter zitten, dat is wat hij ook zegt, die zijn een beetje snelheid gewend. Dus op een fiets, ik weet niet of zo'n scooter hebt gereden. Nee. Nee. Diegene op een fiets, dat gaat langzaam. Maar met die scooters moeten ze wel. En het zet net ook die rier allemaal veel te hel. Ja. Dus het inzicht is wel beter. En dan kunnen ze ook die vragen wel beter beantwoorden dan iemand die op de fiets zit. En wie kent u zich nog goed herinneren? Du was 19, hè? Ja, klopt. Wie heeft ze er lang over gedaan in autorevies? Ik had mijn praktijk in 1 keer. Oh, maar de theorie heb ik 4 keer over moeten doen. Oh ja? En het was, de inzicht is pittig. Ja. 4 keer, ja. Ja. Oké. Het Limburgs, of ik moet eigenlijk zeggen Amikeo, hè? Ja. Ja, het heeft een officiële naam. Dat is Limburgs Jeugd Symfonieorkest. Ja. En maar we gebruiken deze naam eigenlijk. En hoe komt het vandaan? Klinkt wat sympathieker. Of sympathieker, wat gemakkelijker in het geheur liggend. Amikeo betekent letterlijk land van vriendschap. Dat is een woord uit het Esperanto. En dat komt vandaan van een mini-staatje. Een Esperanto-vrijstaat noemden ze dat. Dat heeft bestangen hooguit 10 jaar of zo aan het begin van de 20e eeuw. Van 1907, geloof ik, als ik het zo zeg, tot 1919. Dat mini-staatje daar hebben ze het Esperanto willen invoeren als gebruikstaal, zal ik maar zeggen. Dat heeft een aantal jaren is het moeilijk? gewerkt. Ja. Kan ze nog iets zeggen? Nee, maar het is Spaans en Engels en er zit van alles in. Van alles in, ja. En dat is een soort constructietaal dan natuurlijk. En er zijn over de hele wereld mensen die dat spreken, inderdaad. Gerard? Nee. Nou, waarom heb je voor de naam gekozen dan? Het idee dat het een land is wat grenst aan Nederland, Duitsland en België. Precies op dat 3-landenpunt, wat toen dus een 4-landenpunt was. En wij willen deze regio bereiken met Nederlanders, Belgen, met Duitsers. En dat het ook nog land van vriendschap betekent, dat is ideaal voor wat wij willen uitdragen. Ja, want het zijn in het Limburgs Jeugd Symfonieorkest zijn jonge mensen. Wie oud zijn ze? Het zijn muzikanten in de leeftijd van 14 tot en met 23 jaar ongeveer. Ja. En je hebt gisteren de eerste voorstelling gehad, het eerste concert. Ja. Du zei al dat het fantastisch was. Ja. Daar gaat een jaar voorbereiding aan vooraf. Nederland het repeteren, hè? Ik bedoel, we hebben gerepeteerd, gerepeteerd in 5 weekends. En dat waren wel intensieve weekends. Ja. Dus van zaterdagmorgen, zaterdagmiddag, zaterdagavond. En op zondag al nog 2 repetities. Dus dan zijn ze aardig mooi na zoveel tijden. En dat 5 keer. En dan aan vooraf gaat natuurlijk het opstarten van de hele organisatie. Zorgen dat er subsidies zijn, et cetera. Hier is een stichting oprichten, et cetera. Maar heeft u daar ervaring mee om zo intensief met een groot concert te gaan oefenen, als het ware? Ja, het was een idee van mijn pap, zeg maar. Om een jeugdsymfonieorkest op te richten in Limburg, na 30 jaar. Ik speelde zelf in Jeugdorkest Nederland. En we hadden vorig jaar een concertgebouw. En toen worden ze dat ingefluisterd van, is het misschien een leuk idee om dat op te starten. En dus we hadden gezegd, daar gaat heel veel tijd in zitten. En toen heeft pap erbij geholpen, projectplan geschreven voor de provincie, et cetera. Subsidie gekregen. Dat is eigenlijk best u de concertmanager, niet? Nee. Ja, klopt. Oké. Ja, het gaat gewoon heel veel tijd in zetten, ja. Oké, we gaan even terug naar een van die weekenden dat je hebt geoefend, als het ware. Oké. Amikeo is niet alleen maar een orkest voor mensen van conservatoria, maar ook eigenlijk gedacht voor mensen die nog in muziekacademies zitten en toch nog die ervaring willen opdoen van in een echt orkest te spelen. En dus komen ze naar hier en ze leren eigenlijk allemaal nieuwe dingen die heel handig zijn voor later. En het is ook nog heel, heel leuk. En waren het dan ook een beetje vreemd van de gasten zoveel met ze samen bent? Ja, zeker. Ja.
Die kosten natuurlijk al behoorlijk geld. Ik heb ze eerlijk gezegd ook bijna allemaal benaderd via Facebook. Oh ja? Ja, ja. Dus het is toch wel een netwerk van jonge muzikanten? Ja, het is inderdaad een netwerk van jonge muzikanten. Ja, zelfs tot Groningen, of tot Zwolle, laat me zo zeggen. Tot Zwolle, ja. Waren dat dus een paar. Amsterdam. En ze zijn allemaal afgekomen. Ja. Want Stefanie, zou je heb je gehad met klassieke muziek of met in ieder geval, laten we zeggen, het rustigere muziek? Nee, helemaal niet. Nee, maar wat maakt het dan dat Studio 12? Je kent dat? Ja, ik ben eigenlijk al sinds toen ik 3 was met begonnen. Ik wil altijd al muziek doen en dat is doorgegroeid en doorgegroeid. Lessen gevolgd en ja, vooral ook door mijn opa. Die heeft in de muziek daar staan gezongen en ik kwam bij hem thuis en hij draaide klassieke muziek. En vroeg van, ja, wat is dat voor de muziek? Wie is dat? Maar het is niet echt heel hip, hè, zeg maar. Nee, het is niet hip. Maar ik luister niet alleen maar klassieke muziek. Ik luister eigenlijk op de fiets. Luister ik eigenlijk altijd popmuziek. En als ik dan bezig ben met mijn eigen repertoire of met een orkest, is het altijd klassieke muziek. Ja, maar als je dan met vrienden in de kroeg zit of worden ook op de voetbalclub in de Kalstreuvel, dan zeggen ze dan niet van, wat is dit? Nee, ze waarderen het allemaal. Ja? Ja. En dat vind ik echt wel fantastisch eigenlijk. Ja. Waarom heb je waarom ben je paukenist geworden en niet, weet ik wel, gedaan? Ja, ik vind het wel goed hebben. Je hebt ooit gekeken over het ganse orkest. Dat is een stuwende factor, vooral bij het basgedeelte. Het is een melodie en een ritmische functie. Ja. Ja, en dat vind ik gewoon chic. Ja, want is het belangrijkste instrument, volgens u? Ik denk een van de belangrijkste. Ja, dat is daarom. Er zijn ongeveer 70 die allemaal het belangrijkste zijn. Ja, is dat zo? En ja. Een orkest is pas een orkest als het allemaal goed samenwerkt. Hè. Dan kan er niet één de andere kant op fietsen, dan werkt het niet. Hè. Ja. Dus ze zijn in wezen allemaal belangrijk. Ja. Ja. Alleen, ik kan me voorstellen, en dat bedoel ik niet respectloos, maar als je met de triangels staat, dat is toch net het minder sexy, laat ik het zo zeggen. Nou, het is juist de kunst met de triangel op die te spelen. De juiste sterkte te spelen. En dan is de perfecte klankkleur of het karakter. Ja. En dat zijn toch al een paar dingen wat ik opneem wat toch vrij pittig is. Kan je het voorstellen? Nee, ik kan het niet voorstellen. Nee. Ja, ik vind het wel knap hoor. Want, laten we maar meteen de beelden biepakken. We gaan terug naar gisteravond, naar het concert. En er zat Geerhans in het publiek? Of ergens... Nou, de verder pauze heb ik achter de coulissen rondgelopen en een beetje de boel in de gaten gehouden. En na de pauze heb ik nog even in het publiek gezeten. En na afloop stink je op de stil, of niet? En toen ben ik weer gewoon naar achter gerend om door de zaak weer even te coördineren, ja, zal ik maar even zeggen. Ja, maar ik kan me voorstellen dat het wel echt een kick is na zo'n concert. Het was wel luus heen, we hebben ze lang naartoe gewerkt. Ja, we hebben 2 toegestemd om te spelen. Ja. Dus het was uitzinnig publiek. Ja. Ja. Maar er was geen fulltime prof, sowieso niet, maar er was geen fulltime muzikant of muzikus. Nee. Maar ambieer je dan wel een leven vol muziek? Ja, tuurlijk. Ja, het is mijn passie. Maar wat is er van school? Ik zit op Hogeschool Zuid in Heerlen, de afdeling Facility Management. En ik zou graag later dan een facilitair medewerker willen worden. En dan daarneven wil ik muziek blijven doen, omdat het gewoon mijn passie is. Maar ja, precies. Het is geen hobby, maar meer... Ja, meer als een hobby, denk ik. Ja. Maar zou ze niet fulltime muzikus willen zijn? Tuurlijk. Maar daar kun je niet voor. De wedstrijdspoel waar terechtkomen, hè. Ja, maar heb je bewust dan gekozen om te zeggen, gewoon facility management doen? Omdat ze misschien meer kansen willen gaan? Ja, ik wou verzekerheid gewoon, ja. Is dat terecht? Dat is heel grote begriepen. Ja, ik ben zelf hobbyist lang geweest. Ja. Dus ik ben wel professioneel muzikus, kan ik zeggen. Ja.
Maar de TIA zijn natuurlijk zodanig op dit moment dat mijn toekomst niet helemaal verzekerd is erin. Hè. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat hij me zegt van nou, ik heb meer capaciteiten en ik richt me nu even op. Dan weet ik in ieder geval dat ik ergens aan de slag kan straks. En mocht zich de gelegenheid voordoen om alsnog het in de muziek te doen, ja, dan hebben ze die kans natuurlijk. Hè. Ja. Kent er dan ook veel jong publiek of niet? Sorry? Jong publiek? Gisteravond best wel, hè? Ja, natuurlijk. Ja. Ook de ouders en de opa's en oma's natuurlijk, maar ook jong publiek zeker. Ja. Leuk. En kreeg je nog een vervolg? Dit is het eerste programma wat we nu gedaan hebben. Het volgende staat alweer min of meer op stapel. Dat werd in het voorjaar, in april. Maart en april gaan we repeteren. Dus dan kunnen we een ander programma. En de samenstelling van die groep, dat kan nog een beetje verhangen of? Dat kan enigszins verhangen. We gaan binnenkort eens even iedereen weer mailen en zeggen van blijf je meedoen, wij met belangstelling. Ja. En welke plekken moeten we nog gaan invullen? Ik bedoel, je kunt zich aanmelden via www.amikeo.nl. Oké, genoteerd. Bedankt voor het komst, heren en dames. Succes met de rijbewijs. Ja, dank u. Ik hoop dat het snel haalt. Ik ook. En dat ze met die vriendin in de stad kent, zonder pap. Ja, dat zal wel lukken. En ja, veel succes. Dankjewel. Dank u. Wij zijn er morgen weer. Tot dan. Dag.